In 2006 was het 100 jaar geleden dat hij overleed. En toen dacht ik dat het een leuk idee zou zijn om zijn partituren te verzamelen en weer uit te brengen. En toen ben ik een speurtocht begonnen. En toen heb ik uiteindelijk 147 van zijn partituren gevonden. En daarvan hebben we nu een muziekbundel uitgebracht en ook een boek over zijn leven geschreven. En een cd uitgebracht met zijn dansmuziek. Maar toen dacht ik, het is ook leuk om zijn grotere werken, die hij voor piano en viool heeft gespeeld, ook uit te brengen. En toen heb ik deze twee muzici, dus Jeroen van der Wel en Bas van Bommel, die tot de toptalent van Nederland horen, die waren enthousiast om deze muziek te spelen. En nu hebben ze eigenlijk voor het eerst in Nederland dit uitgevoerd. Op Curaçao is het al vaker gebeurd, in 1880. En toen later ook een paar keer in de 20e eeuw. Maar het is hele moeilijke muziek om te spelen. Dus alleen de hele goede pianisten en violisten kunnen dit uitvoeren. Ja, ik ben verrast door de muziek van Palm. Ik vind het, er werd in de lezing gezegd, je kan het niet met westerse componisten vergelijken. Ik vind dat dat rustig ook kan. Inderdaad, de ritmiek is prachtig, maar ook de hele verrassende wendingen in de muziek. Het is speels, het is vrolijk, het is aantrekkelijk. Ja, voor mij is de Antilliaanse muziek echt een ontdekkingsreis. Het is vaak muziek van eilanden. Die zich op een hele speciale manier ontwikkeld hebben, maar ook voor een deel geconserveerd. Dat de mazurka op Antillen nog steeds gepraktiseerd wordt, zie je bijvoorbeeld ook weer in Cuba, maar dat zie je ook op de Kaapverdiaanse eilanden. Wat oorspronkelijk begonnen is als een dans bij de koningshuizen in Europa. Ja, dat vind ik intrigerend dat tot heden ten dagen nog steeds doorgaat. Dat is ook de kracht van die muziek. En de interpretaties die op de eilanden daarvan zijn gemaakt, die zijn heel boeiend. Dat is echt, daar is verder gegaan.